Het is maandag 8 september. Dit is de Sportcast. Mij on tafel voormalig Heerenveen en Cambuur voetballer Geert-Jelle de Vries. Geert-Jelle, welkom. Juster had het Nederlands overtal voetballetje in Litouwen. Moeizame overwinning. Hasto Andries Noppetek mist? In het Nederlands elftal? Nee. Nee? Roelof? Nee. Andor? Nee, juist net. Er valt nog een heel soort te bepraten in deze nagelnije, grootvolle oorlevering van de Sportcast. Cambuur is 90 minuten lang de populistende partijtje in kampioenskandidaat Willem II. Maar mooi uiteindelijk de hand dichtkniepen, mooi een leakspul. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Waarom dus? Nee, Bouw. Oh, die spelen hem in eigen goal. Of is Jansen de jenner? Hey, Jansen! Hij gaat erin, denk ik. Ik denk dat hij zit. Ja, hij zit. Maar ietsje verre, nou bepelen, ja, nee, ja, nee, ja, nee. Hij zit er net in. Nee, Mulders voor zijn verre, nou dit dan. Ja, ietsje verre. Hier. Kom maar, het is Hoekstad nog wel even een lipje. Komt bij de eerste speel, wordt er verlengd en die keert erin. Het is toch net de Leeuwen. Komt hij bij Van der Sanden? Ja, die komt er maar op. Visser! Ja! Kian Visser bij een omhaal! Hoe is het mogelijk? Jongens. Ja, en hier on tafel, goed bij stem, Andor Faber, Roelof de Vries en natuurlijk Geert-Jelle de Vries. Nogmaals, welkom Geert-Jelle. Hast je toch volgens mij een omhaal scoort? Nee. Nee, vol mijn eigen doelpunt maken? Een officiële net, denk ik. Nee? Ik net van de middellijn ongeveer? Nee. Die won een heel bijzonder doelpunt toch, jongens? Zo. Ik zie het te zien. Ik denk, wat gebeurt hier? Wat is er gewoon? En Thijs Dat Jansen... niet vertellen, dat wie een eigen doelpunt. Ja, precies. Thijs Jansen ging er nog wel achterom. Dat echt al je net heel soepel. Het zeggen al je heel klungelig uit. Maar zoals Henk de Jong zei, ja, wereldgoal. Sket hem goed in. Ja, zeker. Wie ik hurt. Ja. De bal, trotteloft. Ja. Hier wordt ongelukkig van Baouf. Trouwens, voordat we verder praten, jongens, valt er nog wat te rectificeren, Andor? Nou ja, voordat ik het stempel krijg van dat ik altijd maar domme dingen is die ik rectificeren moet. Is even een weekje net. Zo. Dat is ook wel eens lekker. Ja, nou eigenlijk ik wil. Want Vlien Wieke kwam er een joggersvraag. Ja? Is Amova op size ook een optie? En ik hier zei dat wie een vraag van Maarten. Ja, maar dat... Klopt net. Voorzitter van de supporters. Nou, dat maakt Jim er dan van. Dat weet ik dan weer net. Maar het wie net een vraag van Maarten, het wie een vraag van Bjorn. En dus net van Maarten. En nog een rectificatie. Ik heb nog een rectificatie. Dat gaat dan weer hoe die rede kaart van Lucas Bijker. Doet hij bij Cambuur voetballen. Die hebben Verlien Wieke een rectificatie van hij zei zelf dat Hegel Steegstra ziet te razen dat hij een rede kaart hebben moest. Nou, Steegstra ontkende dit. Ja. Hier ik het bewijs dat hij er net bij wie. Vervolgens had Anders zijn dat het Seinstra wie. Erwin Seinstra. En dat klopt. Die wie er echt bij. Maar Sander van Roekel die raasde in het eer van Björn Kuipers dat de oortreding van Bijker bestraft worden moest met een rode kaart. Okay. En dus net Erwin Seinstra. Goed, nou we toch hoe Lucas Bijker hebben. Lucas Bijker had een eigen club. Ja. Sorry? Nou, dat met wel oors die rectificatie van Jem. Want er worden zoveel fouten hier aan tafel maken. Zo. Dat met gewoon via de mail of dat mensen het oor te jaren krijgen. Want We dit is gewoon 4 minuten van het programma kwijt. Ja, we zijn altijd tijd kwijt. Dat is gewoon zonde. Zoveel fouten weer maken. Dat maar mooi dat ze toch best keer. Ja, maar goed, je moet mij nooit rectificeren. Want alles wat ik zeg is maar een mening. Dus kan net fout wezen. Dus ze wel even een uitschietje als die Indië nooit een eigen doelpunt maken had. Want oors maken we dat natuurlijk ook. Nee, wie kan we dat rectificeren? Ja. En dat is natuurlijk bekend als kritische volger van Heerenveen. Krijgen we ook wel eens klachten hoor. Maar heeft Stuart ook iets positiefs te melden, hoe Heerenveen? Nou, ik vind het weer een heel soort positief. Ja? Alleen nog de stand op de ranglijst is wat minder. Maar vind er is er wel een soort positiefs te melden? Ja, vind ik wel. Ja. Oké. Ik neem er niet kwestie namen al. Lucas Bijker. Hier is ik zei in de verleden tijd. Hier is Grutnijs over Lucas Bijker. Ja, we vonden het eigenlijk goed bekend, maar dat Lucas Bijker natuurlijk, maar dank aan de Sportcast, jazeker. Lucas Bijker een nieuwe club had. En we gingen inderdaad regelen dat we dat goed bekend maakten. Er is iets misgegaan in de communicatie. Maar, een Sneek. Dat werd de eigen club van Lucas Bijker. Ja, nou, dat is een enorme stap voor u natuurlijk. Van Heerenveense boys naar de 4e divisie. Promotie van Lucas Bijker. En dat had hij toch gewoon een tankje. We hoeven net helemaal net
Ja. Nou, wat hoeven we daar net over? Nou, daar hoeven we net te discussiëren. Nee, ik neem gewoon dat een deel van het tekensom naar u staat. Maar dat wil net een heel soort wezen. Trouwens, Azen heb ik ook nog nice hoe de wisselmomenten bij Cambuur. Cambuur had namelijk in de tweede helft 4 keer wisselen. Wilst er maar 3 wisselmomenten binnen. En wat zit er dan in het wetboek van skistochters? Het niet goed toepassen van de invallersbepaling kan gevolgen hebben als de tegenstander benadeeld is. En ik heb al appjes gekregen van vrienden van mij. Die zijn van, ja, die konden er net van sliepen. Jongens, meld dit nou niet. Want ja, geen sliepende hoen wekken matje. Ja, die laatste wissel wie natuurlijk Kian Visser, die de 2-2 maakt. Precies, en dan gaat er in dat geval een streek misschien wel. Is dit een teaser? Dit is een teaser. Jongens, we beginnen naar de stellingen. En de eerste stelling is voor Roelof. De omhaal van Kian Visser jet in het rietje Ronaldo van Basten Ibrahimovic. Ja, natuurlijk. Ja, natuurlijk. Geert Jelle, het is een enorm risico om Bernd Klaverboer deputeren te litten in de Rotterdamse Kuip. Nee. Andor, Pieter Kooi is de machtigste man binnen Cambuur. Nee. Roelof, Luc Brouwers verdient het een basisplakje in Feyenoord. Nee. Geert Jelle, er moet een inzamelingsactie komen om Ishem Ferra per direct van 4-4 vers te lezen. Een inzamelingsactie? Nee. En de laatste is van Andor. De laatste keer dat Cambuur zo goed voetballen, toen waren ze kampioen. Ja, hè? Ja, want Henk de Jong zei van dit wie de beste wedstrijd van de laatste 3 jaar. Ja, het wie echt dat kampioensier in de eerste divisie. Met Schouten, Muren, Jacobs, Hoedemakers. Dat ier dat Cambuur voor het laatst zo'n goede wedstrijd spelen had. Het wie echt van een ontzettend hoog niveau. En dat zie je een ploeg als Willem II, maar toch een van de heegste begruttingen van de KKD. En dat zei het wat, dat weten we hier rond tafel. Jazeker. Nee, Cambuur die wedstrijd natuurlijk gewoon winnen. Maar het sloeg nergens op dat hij in een league-spul eindig is. En dat ze de handjes nog met dichtkniepen moesten, zoals toen zeiden. Ja, dat weer een rare opening inderdaad. Hoezo? Dus we toch volle bedden. Ja, maar als je in een 89e minuut nog maar 2 in achter staan. Even verder kijken en je neus lang is. Een van de mooiste wedstrijden spelen de laatste 3 hier. Kwalitatief supergoed. Hartstikke knap. Ik ben zelfs geneigd om te zeggen, nou, van deze wedstrijd kampioenskandidaat. Nummer 1. Nee, ik vond echt Cambuur fantastisch voetballen. Dus van de weekend Lamboy verdient een stelling. Nou, zo langzamerhand. Ja? Hij vindt echt ver. Op basis van deze wedstrijd verdient het Lars Lamboy in stand. Alleen nog op deze wedstrijd. Nee, vrienden, hier had hij natuurlijk succesvol wedstrijd spelen zo onloeken. Dat liet hij nou eigenlijk. Ik was Jen. Tuurlijk, moet even op een langere termijn, maar we dan is Jen. Nee, maar er kist wel een peer, want elke technisch directeur hele mislukkingen binnen. Maar dan mag vooral Jen naar de balans. En die slaat nou, ik werk goed uit. Baouf. Ik vond die Ferra fantastisch. Wat een voetballer is dat, hé. Inzamelingsactie? Ja, 100%. Ja. Ik zoek mij maar een tikkie. Ja, want Jelle, als je een titelkandidaat 90 minuten lang je wil oplezen kunnen, dan betekent dat je zelf ook je titelkandidaat binnen. Maar wie zei dat Willem II de titelkandidaat is? Ja, dat zei het Roelof vaak. Want dat zei ze de meesten op basis van begrutting. En Henk de Jong zei dat echt. Ja, nou ja, oké. Ik weet net dat zij voetbal ambitie op eredivisie tempo. Wie achterin een leger, vond ik. Het tempo wie echt net een onderscherm bij Willem II. Ging echt heel traag. Maar ze maken wel 2 goals. En dat is... Ja, Ian, hè? Die hoort het ja, oké, maar nou ja, komt op hun telraam. Maar een rectificatie. Ja, dat klopt. Nee, maar de Cambuur kampioenskandidaat, ik zei ze volmondig ja. Volmondig ja. En waar wie dan de beste man van het veld, Visto? Want Roelof zei Ishan Ferra. Nee, dat zei ik net. Ik vond dat ik hem heel goed hief. Bij de beste man van het veld, wie Daan Visser. Daan Visser. Maar hij verricht het dan hem. Maar ik moet het toch even rectificeren bij deze. Nou, ik vond Daan Visser wel heel goed, maar hij wordt ietsje comfortabeler rond de bal. In het begin positioneel is er echt goed, vind ik. Hij werd altijd, werd die bal valt en de gatsies, die rent hij al dicht. Ja, vooral in de eerste helft wie dat, hè? Tweede helft wie het wel een stuk minder. Maar dus just nou wel, hij dwat ik wat meer naar voren te spelen. Hij die heel behoudend en hij maakt ik nog wel eens een fout zie de eerste wedstrijden, maar hij begint nou wat echt mooi te voetballen. En echt knap, dat echt goed. Hier wil scoren, man. Wat een ongeval wie dat. Dat wie echt. Als die erin ging weer, die wie de vrouw toe ging. Dat zou dus toch, ja. Dat de vrouw toe. Fantastische bal. Maar een hakje van Geustrand. En Ian Twatje in de section. Ja, maar let we ook goed uit. Die goal echt de vrouw toe ging. Hij wie echt volle mooie west als het doelpunt wat Cambuur in top als makkelijk. Dat wie een doelpunt wat echt bij de eigen keeper wij kwam. Door de opbouw. Dit wie zo'n mooi doelpunt. Maar die goal dan van Kian Visser, gaat die echt de vrouw toe? Nee.
Nee? Nee. Want Roelof zei niet, kijk, die had in het ritje van Ronaldo, Van Basten en Ibrahimovic. Ja, maar Die commentator die zei, dit weer heel moeilijk. Nou, wie net zei heel moeilijk, hè. En wel heel knap natuurlijk. Ja. Maar iedere voetballer die hier dit wil kennen. Maar dat is zo van, ik kan nooit een omhaal maken. Nee, maar maar dat kan nooit in die positie. Nee, maar ja, ik wiek langs goed net. En ik moest een beetje mooi voetballen. Maar goed, ja, tuurlijk weer een knappe goal. Op zijn moment, Verhemming en die hele ontlading ernaar erbij. Van Basten. Nee. 2 meter heeg. Ja, dat is echt. Er zijn maar enkelen die dat kennen. Maar Ik vond denk het dat mooier, de ja? conclusie Ja? kennen dat Roelof misschien een tikkeltje opportunistisch is. Ik denk het wel, hè. Ik denk het wel. Maar Ik ging helemaal mooi in de sfeer van Arie. Daan Visser. Ja. Wie had hem de beginselen van het voetbal? Oh, nou komt het. Hij komt uit Snits. Ja, zie het bij mijn zoon in het team. Hij past hier onder de tafel, zal iets wie Daan Visser. Wie de kabouters van Skinnergout? Nee, wie Sneekwit-Zwart. Ja, heb ik hem hier in de ploeg gewoon. Dus eigenlijk, bij Tankondij. Nee, absoluut niet. Maar ik verbaasde mij toen ik hem zeer. Ik denk, die jongen is groeit. Het wie echt een hele man altijd. Ja. Echt een hele leve jongen, beskierd, netjes. Ja, toen wie er echt een heel iets man zie wat heel goed dribbelen koer. En ze kregen hem net van de bal al. Alleen nog fysiek wie er natuurlijk heel licht. En het wie natuurlijk een onvaller. Dat is in alle goede voetballers dat ze in de jeugd dan bent onvallers of onvallende middenvelders. Dus dat wie ik. Maar hij krijgt nou de kans om echt cent te litten. En hij dwat hem echt gewoon steen te litten. Ja, dat vind ik wel mooi. Ja, maar hoor ik als je zak goed binnen, dan ben ik wel... Ja, maar in het begin wie er net. Vond ik hem net heel goed. Hij is een jongetje, toch? 20 nou. Jawel, maar de makkelijke stap wie geweest voor een trainer om hoe je het er van MVV de deel te zetten. Soeren. Nou, hij had Soeren nu de basis. Nou, dat is toch geweldig. Ja, maar hij is beter. Ja, oké, maar goed, dat moet je altijd dan maar even zien litten. Ja, en dat doet hij nou. Ja, dat doet hij uitstekend. Ja. Dan nog even over Kian Visser, want hoe let wie Kian Visser sneut hij thuis? Nou, ik denk voordat hij al zijn vriend dag zijn het en bedankt het dat het nachtwerk waard. Want die had natuurlijk een mooie ereronde maken. Die moest voor alle camera's verschijnen. Het wie natuurlijk een hele bijzondere dag voor hem. Het is een nijhaatstuk in het jongensboek van Kian Visser. Maar eerst het contract bij Cambuur na een proefperiode. Daarna zijn debuut. En dan je eerste doelpuntmaatje in het Kooistadion. Mooi man. Van de Noordtribune. Wie er ik echt blij? Goed net. Nou, zullen we er even bij pakken, jongens. Kian Visser, let hem maar jaren. Binwe krijgt getuigenwest van het mooiste moment in die leven. Ja, dat kan je wel zeggen, ja. Ja, dit is niet te beschrijven. Nee, echt niet. Nee. En toch vreeg ik het om het te doen. Beschreeuw het eens. Ja, een voorzet van Wiebe komt op Jort. Jort die komt hem goed weg. En het enige wat ik kon doen is een omhaal maken. En dan kijk je achter je en dan valt hij in het net. En dan is er maar één ding om te doen. En dat is richting Noord. Echt keihard juichen, je emoties kwijt. Maar natuurlijk een spits, die leeft om te scoren. En ik stond al een tijdje droog. Dus dan is het lekker om nu weer gewoon een doelpuntje te maken. En het is wat ik zeg, het is echt niet te beschrijven. Nee. Je eerste goalmootje, mijn omhaal als invaller, mooier kinderen natuurlijk net. Ik vond het ook mooi dat hij zei, ik stond al een tijdje droog. Hij speelt het haast nooit. Nee. Hij valt zijn ogen aan de zien en hij is zo'n te behaken maar kamers. Nee, had er inderdaad nog geen doelpunt maken, maar gewoon maar Staling zegt, ik stond al een tijdje droog. Ja, maar nou is het dus hij was wel natuurlijk thuis, want hij zei het mooiste moment van mijn leven, maar is ik heid worden. Dus dat is natuurlijk wel. Ja, dit is mooier. Dit is mooi. Maar nou is er een joggersvraag binnen Kamer, jongens. Hoe kan het dat Cambuur zit geen namen bij en andere namen bijstieren? Misschien wel Maarten of Bjorn. Hoe kan het dat Cambuur jou een keer wisselen heeft? Want er weer een fjouwer wisselmomenten in de tweede helft. Jort van der Zanden voor Tony Rulke. Niki Soeren voor Ishem Farah. Wiebe Kooisteren voor Oscar Sjöstrand. En Kian Visser, Sjöstrand. En Kian Visser van Remco Balk. Fjouwer wisselmomenten, wielste maar 3 wisselmomenten tast in binnen. En wie ik net in bij, maar een blessure onderhollen. En als dit net goed gaan is, dan moet een pad van de wedstrijd oerspelen worden. Van het moment dat de vierde wissel inbrocht is. En doet hij het in 2. En dan zoekt dus het doelpunt van... dan gaat er dus een streek door het doelpunt van Kian Visser. Je hebt nog een streek door het doelpunt van Kian Visser. Maar dit is dan net niet nice geweest. Nee, precies. Dit is hier een schandaal. Een schandaal. Ja, maar Jort onder alles was een hele hasses. Ja, dat er een reden van wie. Maar vorig jaar hebben wij natuurlijk hier een keer zitten toen wie het gebeurd. En toen hebben we Dalstra nog aan de lijn hoor. Ja, en die had het een keer mij maken bij Cambuur Eindhoven. En hier er ook een wissel over de holle dat wie met mij. Ja, precies. Ja. Dat wie stoot het.
het onderwerp van discussie. Alleen nog toen we in die regels wat eenvoudiger. Volgens mij wordt het nou... hoe vaak mag ze wisselen? 4 keer. Ja, maar 3 wisselmomenten. Ja, en dan telt het skof, de rust, telt net maar als wisselmoment. Maar goed, dan komt bij het verlossende woord. Kian Visser. Ja? Beste Kian, dan hoeft die geen zware te maken. Gelukkig. De geen streek door het doelpunt. Wie namelijk een Saneemde witte wissel. Ja, maar bij Cambuur wie de hier maar les van Holle. Nee, Jens Matthijssen, de rechtsback van Willem II, is wisselen in het skoft. Omdat hij les van de Holle hier. En de voet van Geustrand heeft iets in Holle onhoorn. Dat is de boeking in Gien als een witte wissel. En dat Willem II een witte wissel krijgt, dan krijgt Cambuur er rekkie in. Automatisch. En dan is dat moment dus ik zelfs kiezen. Dus dan krijg je gewoon een extra wisselmoment. Dus Cambuur hier 4 wisselmomenten en had dus net straf bevest. Dus alle credits voor Henk de Jong, want die wist dit dus blijkbaar. En die brengt nog in een 89e minuut Kian Visser in. Ja, en die scoort. Dat wist er helemaal net loopt niks van. Nou, ja. Ik denk dat Rick Rijnsman dat in frustreert. Maar ik denk ik heb nooit begrepen dat er zo volle mensen op die bank zitten. Maar nou staan al die regels. Ja. Nou begreep ik het wel, ja. Nee, maar dit ben ding die Matje Witte toch als technisch gesterpt. Dus precies. Dit weet Henk natuurlijk. Hè. Dit is zelfs Ronald Koeman die wist dat het net het onderlinge resultaat doorslaggevend wie, maar het doelsaldo in als je liep komen te stenen. Dat vond ik wel echt arrogant. Zo, ja, maar sowieso Koeman oud. Oké, goed zo. Dat punt is ik maken. Bernd Klaverboer, die speelt in Feyenoord, Roelof. Ja. Daar heeft bellen met oortrainers. Wat zeggen ze die oortrainers over Bernd Klaverboer? Ja, dat valt 2 dingen eigenlijk op. Dat zij vinden dat hij er echt klaar voor is. Dat het een logische kaart is dat hij nou de vastbieden wordt. Dan is natuurlijk enigszins subjectief, omdat ze hem in de jeugd getraind hebben. Maar bijvoorbeeld, wat Geert Jelle, kijk, ik zou op die stelling over invallen in de Kuip. Je kind nog steeds van, had het net een risico van een volle Kuip? Had het net een risico in de volle Kuip? Dat is een hele goede vraag, Arjen. En zij ze dus al hij is zo stoïcijns. En hij had al zo volle ondervinding, maar het keepen, dat niks uitmaakt. En daar bedoelen ze mooi, dat hij al zo vaak al die handelingen constant dien had. Het is echt een trainingsbeest. Omdat hij dat al zo vaak dien had, die ritmes van het field scannen, de bal uittraapje, maar ik de reddingen, de hege bal uitkomen. Daar is hij al zo goed in, dat hij zo vaak dient, dat ondanks 50.000 vervelende Rotterdammers richting hem, dat bij hem wel goed komt. Dat is toch iedereen in die jeugd? Onzin, is gewoon onzin alweer. Alweer onzin? Ach, tuurlijk. Dit is toch net te trainen. Je komt in die Kuip en je met keeper en je met die bandje in houden. En kan je wel zeggen, het is vol ondervinding. Ja, dat is toch net serieus, wel? Nou, dat is de mijn mening. Ik zeg wat mij verteld is. Oh. Nee, maar oké, maar het is wel een beetje geliefd. Die druk van het stadion, dat kun je net trainen. Ik ben wat simpeler insteld. Het is een goede keeper. Ja. Het soort talent. Ja. Het hem bewezen. Ik al, in oren wedstrijden. Net op dat niveau natuurlijk. Net op dat niveau. En nou zei je met de keeper wisselen. Zet hem er dan niet maar in. Ja. Ja. Maar jij, je hinek deze kind, weet je wat? We accepteren, want waarschijnlijk bij Heerenveen de niet vanuit dat ze Feyenoord wel even oprollen zullen. We accepteren gewoon dat we verliezen in Feyenoord. We laten het op het steen. En dan de volgende wedstrijd in NEC, dan komt Klaverboer op een goal. Nou, maar waarom? Ik bedoel, je speelt iets in Feyenoord. Je kan als keeper je juist onderscheiden, want hij krijgt waarschijnlijk wel wat te dwaan. Dat liep het mij ook, ja. Ja, nou, dan kan ik zeggen dat er goed is. En dan zie je misschien verliezen. Maar dan kan er wel het gevoel krijgen van... ik ben er klaar voor. Kom op, zoals Heerenveen voetballen de oranje weekend... en ik die laatste wedstrijd in Go Ahead... dan ga je daar toch net bijvoorbeeld al in... maar we verliezen dit. Nee, Klaverboer op een goal natuurlijk net. Zo'n vind ik Feyenoord ik nog net onnota. Nee, dat is wel weer. Maar goed, statistisch jongen winst ook daar net. Feyenoord is favoriet. Ja, maar dan ben je wat kiezen voor de keeper net in margin. Nee. Wat ik opvoel, het punt dat ik het ook steeds voel... is dat hij had zijn jeugd toen hij bij Heerenveen kwam, had hij Simem verlen. En zij zissen heel erg dat die omslag, dat omslagmoment van het verstanden van Simem, dat hem dat hudder maken had, dat hem dat echt gevoel kwam is van oké, nou is er een kwartje van het omslagpunt. Hij is er vol van gong, altijd keihard trainen, altijd er serieus mee bezig. En dat had hem, nevens de jeugdtrainers, hem bracht op het punt waar hij nou is. Ja, nou mag hij dit zeggen litten. Oké, nou ik ben heel benieuwd. Jongens, het is er 4 trouwens. Oh, ja, het is er 4. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, dat is zelfs de grote vraag. Waar hing het er aan de telefoon? Het is een mystery guest en wij moeten nog vragen stellen. En die worden alleen nog beantwoorden met ja en met nee. Nou, en de eer is aan die, Geert Jelle. Dan moet je de allereerste vraag stellen aan de mystery guest. We hebben uiteraard de mooie man. Ja. Ja, het is een man. 50% is... Regel je nou eens een keer een vrouw. Hast al een verliende
als voetballer bij Heerenveen? Ja. Ja, ook een ja. Versta je Fries? Nee. Nee. Geven we nog een rondje? Ja, nog een rondje. Nog een rondje. Oké, leeftijd 50 plus? Nee, hij is jonger dan 50. En hij versteert dus geen Fries. Maar op nota heeft hij het al weer keurig volgen. Roelof? Je hebt gespeeld bij Heerenveen. Was je een aanvaller? Nee. Andor? Ben je, ik neem maar iets, ben je recent vader geworden? Ja. Ik weet het al. Nou? Mag ik het zeggen? Nou, ja. Is dit Mickey van der Hart? Is dit Mickey van der Hart? Jazeker. Ja, dat is mooi. Vanuit Kaapstad. Vanuit Kaapstad. Neem ik aan. Mickey, welkom in de show. Ja, je bent eigenlijk nog maar net weg bij Heerenveen. dankjewel. Of er is er weer gedoe met de keepers, hè? Ja, dat is zelfs hier groot nieuws. Ook in Zuid-Afrika is dat groot nieuws. Bent. Ja. Nee, bij ons in huis wordt het natuurlijk wel met bovengemiddelde interesse gevolgd allemaal, ja. Ja, want we zijn 4 potjes onderweg en Andries is zijn basisplaats weer kwijt. Wat vind jij daar eigenlijk van? Ja, ik snap dat een trainer kan beslissen om te wisselen. Dat Andries niet een goede periode heeft gehad. En hem kennende zal hij de eerste zijn die dat zelf ook toegeeft. Dus ja, ik kan me er wel iets bij voorstellen. Ja, zaterdag mogen ze weer tegen Feyenoord. Daar staat dus Klaverboer op doel. Heb je nog een tip voor Ben? Want ik geef het je te doen in zo'n bomvolle Kuip. Ja, het is ook niet de meest makkelijke pot om te debuteren. Aan de andere kant, als je die gehad hebt, dan wordt het alleen maar makkelijker. Maar hij moet er gewoon van gaan genieten. Hij heeft kwaliteit. Ja, en ik denk ook dat hij niet heel veel te verliezen heeft, eerlijk gezegd. Dus ik hoop dat hij die mindset een beetje bij zichzelf kan opwikkelen. Of opwekken. Ja, dan hoop ik van harte dat het gewoon goed gaat. Ja, hij moet het zelf doen. Ja, jij speelt nu in Zuid-Afrika bij Cape Town City. Hoe gaat het daar eigenlijk? Ja. Ja, het is heel hectisch geweest. Er zijn heel veel rechtszaken geweest en dingen. Onze voorzitter die heeft met man en macht geprobeerd om de status van een andere club te kopen. Een rechtszaak aangespannen, maar niks is gelukt. Dus we spelen op het tweede niveau nu. Ja, dat is niet, niet heel hoogstaand. Maar ja, het is prima. We hebben wat nieuwe spelers en er staat nu best wel een leuke elftal. Jan Vreeman is de coach, dus er zit ook wel echt een idee achter, een manier van voetballen. Maar ja, het is wel gewoon anders dan thuis. Het niveau ligt een stuk lager, dus ja, dat wist ik van tevoren ook wel. Dus ja, ik ben vooral aan het genieten van het leven en ja, van mijn dochter die net geboren is. Ja, dus, ja, dat is leuk. Dat is leuk. Hoe heet ze? Bijzonder. June. Friese naam, zo te horen. Ja, typisch Fries. Ja, maar ben je wel gewoon eerste keeper daar in Zuid-Afrika? Of hanteert Jan Vreeman daar ook het keepersrotatiesysteem? Nee. Ik ben hier wel heel erg duidelijk de eerste keeper. Dus dat wat we vorig jaar hebben meegemaakt, dat hoop ik nooit meer mee te maken op die manier. Nee. Kun je tot dusver al oordelen dat de stap die je gezet hebt de juiste is geweest? Want je wilt het avontuur. Nou ja, er gebeurt in ieder geval al genoeg. Maar is het ook sportief? En is het hele plaatje het avontuur dat je zocht? Nou, kijk, sportief wist ik van tevoren, lever je een hoop in. Voetbal is hier niet de grootste sport, dat is rugby. Maar ik ben ontzettend aan het genieten van het leven. We wonen fantastisch. Het tempo van leven is gewoon heel relaxed. Veel vrije tijd. We trainen vaak heel vroeg in de ochtend. Nou, het begint hier nu zomer te worden, dus ja, vandaag was dik 20 graden. Ja, dat is wel heel lekker als je dan langs de Tafelberg rijdt en je ziet de zee. En ja, ik had wel een fase in mijn carrière bereikt waarop ik daar wat meer focus op wilde leggen. Dat het naast het voetbal ook gewoon een heel fijn leven is. En ja, wat dat betreft tot nu toe is die balans echt perfect. Ja, heb je de Big Five al gespot? Nee, alleen 1 struisvogel een keer langs de weg. Maar die hoort volgens mij niet bij de Big Five. Nee, volgens mij ook niet. Cape moet je wel een stukje naar het noorden nog. Nee. Oké. Maar hij heeft wel gespeeld tegen de Hungry Lions, zag ik net. Dus hij heeft al eentje gezien. Oh, de Hungry Lions. Hungry Lions, Ja? Die heb ik gemist, want ik zat in het ziekenhuis. Dus toen werd Joen geboren. Die heb ik overgeslagen. Ja, dus het was een busreis van 12 uur. Dus daar was ik ook niet heel rauwig om. Dat ik Kies er wel uit, Mickey. niet mee hoefde. Dat die kleine goed bekeken. Ja, komende zaterdag dan spelen jullie tegen de Cesric Stars. Of Stars, geen idee. Maar weet je wie daar in de spits staat? Nee? Kermit Erasmus.
Oh, van Feyenoord. Okay. Ja, die staat er in de spits. Oké, dat meen je. Ja, ken je hem? Wat grappig. Ja, er gaat wel een klein belletje rinkelen van dat ik die naam ooit wel eens gehoord heb, ja. Ja, in de Muppet Show. Ja, zoiets. Nou ja, volgens mij... wat ik zeg, het niveau is niet bijster hoog. Dus ik kan me niet voorstellen dat er heel veel spelers zijn met een hele grote naam in deze competitie. Nee, ja. Mickey, als ik het zo hoor, dan ben jij er niet rouwig om dat jij daar lekker elke dag langs die Tafelberg rijdt met de zee. En als je dan weer hoort wat voor shit er bij Heerenveen allemaal weer gaan is met die keepers. Dan zit jij daar lekker. Nee, ja, ik heb mijn portie de afgelopen 2 jaar wel gehad. En sowieso mijn hele carrière heb ik altijd wel het idee dat dingen rondom mij altijd wel... dat het toch ergens op een bepaalde manier wel uit de hand liep. Dus ik vind het wel prima zo. Gewoon lekker genieten. En of ik hier over 1,5 jaar nog steeds zo in sta, dat weet ik niet. Maar voor nu geniet ik echt. En dan zien we het wel. Hopelijk promoveren we dit jaar. En heb je volgend jaar weer een nieuwe uitdaging. Dan begint het wel wat meer op niveau te lijken in die competitie. Dus dat zou mooi zijn. Hey, Mickey, nog eventjes over Bernd. Misschien is het al gewoon goed om eventjes wat positieve woorden over hem te zeggen. Maar even serieus, hoe goed is hij nou? Hoe groot is het talent Bernd Klaverboer? Ik vind Bernd in de kern heeft hij heel veel goede voorwaarden. Dus als je kijkt naar zijn fysiek, ik vind hem echt wel een atleet. Dus zijn lichaam, zijn bouw. En als keeper, hij is hartstikke jong. Dus hoe eerder je gaat spelen, hoe sneller je ontwikkelt. Dus hij zal ongetwijfeld fouten gaan maken. Dat hoort bij elke keeper op die leeftijd. Je hoopt natuurlijk dat het niet gebeurt, maar de kans is groot dat het wel gebeurt. En daar moet hij dan van leren en zich ontwikkelen. Maar ik vind hem wel, qua voorwaarden heeft hij heel veel wat een moderne keeper nodig heeft. En hij zal in alles, in het meevoetballen heeft hij heel veel potentie. Maar daar zal hij misschien nog wat sneller in moeten worden nu hij op een hoger niveau gaat spelen. Keuzes die hij maakt aan de bal. Op de lijn vind ik het gewoon echt een uitstekende keeper. En moet hij ook gewoon dicht bij zichzelf blijven en vertrouwen op waar hij goed in is. En dan zie ik het wel goed komen. Mooi man. Goed, mooie woorden. Dankjewel Mickey voor je reactie dat je even in de podcast wilde zijn. Succes en we zullen je blijven volgen. Ja, leuk. Thanks. Okay. En de groetjes aan June. Hoi. Yo. Ja, ik zal het er doorgeven. Ik heb gewoon zin om... toch leuk hè, Mickey van der Hart. Ik vind het leuk. Ik heb ook gewoon zin om naar Kaapstad te gaan opeens. Ja? Gewoon even... Nou, blijf daar gewoon wat langer als journalist. Ja. Nou ja, dan moet je wel... Het is geen Fries, hè, Mickey? Nee, het is geen Fries. Jongens, we moeten het... Ik geen Fries trouwens, maar we moeten het er wel even doen, hè. Samuel Bamba, speler van Willem II. Nooit zien wissel in de tweede helft. Wiener Peer Taskogers bij Cambuur. En die maken oerwoudgeluiden, oerwoudloeren. Hier staat het in de gaten, Andor? Nee, dat zit helemaal bovenin. Ik zit helemaal bovenin, ja. En ik zie het in uw sturing, dus ik heb een koptelefoon op. Het wie ik net manmachtig. Het wien een peer, nevens de verhaal. Dus dat hier u sowieso net bereikt. Dus ik hier het eigenlijk pas naar de wedstrijd. Want toen komt er een moment dat Rulke en Bamba naar de Noordtribune rennen. Waarbij ik zoiets zie van, wat gebeurt je? Waarom rent een Cambuur-speler maar een Willem II-speler naar de Noordtribune? En Doos is in de catacomben te wachten voor interviews. Toen zie ik naar boven, want het wie eigenlijk gelijk naar het laatste fluitsignaal. Ik denk, nou, zou dat Dodeman wezen? Die had een verliezen bij Cambuur. Ik wist het net. En Bamba liep het net echt op Dodeman. Nee, dat klopt. Ja. Maar ik zit dus heel heeg, dus schön net altijd goed. Even later kwamen ze waarom. Toen zeg ik Rulke, ik zeg Bamba, Henk de Jong rond naar taak. Ik denk, ik weet net wat er is. Maar eens even vragen hier bij Henk de Jong naar de tiert. En die zei het volgende, want let ik hem maar ongundig. Ja, dat jonkie kwam bij me toen er van het field goal. En hij zei zeer onrespectvol naar hem daar. En wat het precies was, dat weet ik net. Maar dat ze net goed was. Ja, dat is wat wij net willen. Als club net, maar ik als supporters net, als spelers net. Wij hebben donkere spelers, als dat het West is. Maar dit willen we net. Dus dan moet ik door de supporters zelf optreden worden. Nooit weer doen. Wat er gebeurd is. Ja, wat er gebeurd is. Henk hoort nog wat in de midden. We weten intussen dat het om oerwoudgeluiden gaat. Apeloeren. Dus racisme. Ja, racisme. Dat die letter op de Jong Blieken. Willem II en Bamba had toen een statement naar boeten gebracht. De spelers zijn er helemaal klaar mooi. Dit moet echt ophoren. En we gaan voor uw plezier naar het stadion. Net alleen nog de taskogers, maar ook de spelers. Ja. En dit mag gewoon stoppen. Ja. En de Cambuur gaat op onderzoek uit om te zien dat ze de dieren achter helje kennen. En dan zullen die straft worden met stadion verboden. En daar kom je toch nooit achter? Liek het mij vrij lastig. Maar ja, je weet het net, met camera's. Ik bedoel, het Kooi-stadion, misschien camera, bewaking. Dat goed zit. Maar dat, zo blijkt nu wel, Matte.
Ja. Ja, het is ongelooflijk hè, dat het weer gebeurt. Zo, we zijn dus nou in de situatie kwamen dat wij in Nederland net accepteren dat er een bekertje bier of wat dan ook op het veld gegooid wordt. Dan staken we de wedstrijd. Maar als er trogingen of een handvol of een peerhandvol racistische opmerkingen maken worden, dan staken we de wedstrijd net. Dan kies nog steeds van ja, dat Gleske, dat Jost en dit kies misschien net constateren. Dat klopt. Maar ik vind nog steeds, het is zo erg. Ik vind het zo erg dat het gebeurt. En het neemt ik weer tijd in de maatschappij. Je zorgt het alles, je zorgt het onder CIFES, je zorgt het onder meldingen die bij Toomba, bij het discriminatiemeldpunt binnenkomen, dat het weer aanneemt. En ik heb in mijn hele leven als journalist in het voetbalstadion nog nooit Oewoud Loen jet live. Wel kanker en weet ik veel wat, maar nog nooit Wel op televisie, maar in Hongaarse stadions, of ik zei, neem maar een voorbeeld. Ik heb wel eens live jet trouwens. Ja? Ja, bij de club van Cambuur toevallig was Spiliemaat. MVV. Oh ja, dat hebben we toen, ik maak inderdaad mooi. Ja, met Kalon, inderdaad, ja. Maar ik zou zo graag willen dat er eens een keer iemand de verantwoordelijkheid neemt. Want ja, maar wie heeft de verantwoordelijkheid? Iedereen. Dus op het moment dat... Nee, dat vind ik net. Nou, dat is wel een mooi slap. Nee, dat in het slap. Wie heeft de verantwoordelijkheid is degene die het shirt. Want nou wordt de verantwoordelijkheid bij Cambuur delen. En Cambuur kan er niks ontwan. Nou, dan kan je wel garanderen dat ze er echt wel van ontwan kunnen. Ja, dat gaan ze proberen. Nee, maar laat me even praten. Nou, dan net drie slappe dingen is het. Nee, oké, maar wat ik vind is dat je op tribune zit en die verantwoordelijkheid die je hebt bij de supporters. En als er in je naast zoiets doet, dan moeten wij in staat wezen om te zeggen van vriend, dit ken het. Nee. En als iedereen al links en rug schudt en iedereen doet dat, dan is het oer. Ja. Nee, alleen nog nou zeggen ze, ja, wie heeft de verantwoordelijkheid? Spelers? Ken er niks van. Scheidsrechter, ken er niks van. Nou, Cambuur kan op het moment dat het gebeurt, kan ze er niks ontwan. Cambuur kent er niks van. Nee. Ze kennen nou zien van wie het te dienen en dan ga je straffen. En dan hoop je dat die straf zo is dat de orenjongens op die tribune denken, nou, moeten we net wel, want dan mogen we je net meer hinnen. Maar het moet oorsom. Het moet wijzen. Als ik wat zei, daar stoot je mij zo van. Daar heb ik dat mooi. Clear. Daar heb ik dat mooi. Ja. Wat ik trouwens wel heel stoer vond, dat die Bamba, dus naar Ouwerin, ik alweer dan misschien met Tony Rulke, maar dat hij nog wel even naar de Noordtribune taggeert. Maar Henk de Jong dan? Henk de Jong zit daar en Bamba komt bij hem en die zou blieper, als we Henk de Jong zijn verhaal leeuwen matten, de Zuid Bamba net, ik ben racistisch bejegend, maar ik ben onfatsoenlijk bejegend. Dat zei hij, hè? Dat is het quote van Henk de Jong. Ja. En die Henk de Jong toch, ik zeg, maar jongen, kom eens even hier, wat is er gebeurd dan? Oh, gaan ze oerwoudroelen maken? Boom, we stoppen hem maar, we beginnen van het veld al. Ja, laf! Henk de Jong is gewoon laf. Nee, en dat is het probleem van dit moment op dit stuit in de maatschappij. Nee. Optreden keihard tegen racisme. En net dat, Cambuur kinderen niks ontwaan. Cambuur kinderen wel wat ontwaan. Volgende wedstrijd die hele tribune leeg. En eerst volgende keer, als het weg gebeurt, zorg je ervoor dat je oppakken. Zet er stewards omheen. Constateren dat er oerwoudloeren maken worden. En het is net alleen nog Cambuur. Het is ook MVV, Jervingen en Ajax. Het gebeurt overal. Er zijn overal lietse groepjes. Maar dit net meer accepteren. En net van dat terap sinds ik het slappen. Natuurlijk ga ik gelijk. Als ik testier, dan hier die jongen die oerwoudloeren maken oorsprutsen. Maar dit kan gewoon net. Het die meesten sasseer als je dat doggen. Ja. En als wij nog zeggen van, we marchen er maar een, we kunnen net vol aan. Nee, spandoeken de volgende keer. In Engeland als ze elke wedstrijd zien, die spelers maken kribbels op een groen om racisme uit te bannen. Het helpt. Er komt bewustzijn bij meesten. Of ze nou wol of net racistisch binnen, of dat het mooi leeft. Er komt, goed, dat is het punt. Nou ja, goed, daar best er heel fel in. Ik ben er een beetje emotioneel van, want ik vind het saak. Ja, maar ik vind het gemeen. Ik vind het wel. Datgene wat gebeurt is verschrikkelijk. Ja. Alleen nog, neemt nou Henk. Ik vind ook eerst Henk dit dat net kwalijk nemen. Ja, maar dat is dus het probleem van de maatschappij. Nee, het probleem van de maatschappij is... Ja, hier nu jongens nest met racisme. Nee, verder doen we er niks aan. Ja, maar dat is het probleem van onze maatschappij. Dat we een oor hebben met waar om te spreken. En dat we de verantwoordelijkheid bij de politie daar lezen. En bij een club. Ja. Nee, we moeten zelf het dwarren om te zeggen van... Ja, het is een combinatie van. Ja, nou ja, maar ik vind het begint bij de persoon zelf. En wij binnen als maatschappij, wij vier zakken, dat we een oor net met waren te corrigeren. Ja, dat is natuurlijk wel een feit, dat je dat net met waren. Omdat je gewoon benauwd binnen, dat je misschien een poffer op je neus krijgt. Ja, maar het is oerageliek. En bij de voetbalvelden komt het meest naar voren. En dat is bij Cambuur, dat is bij Paris Saint-Germain. Maar het is ik bij Snits en het is ik bij Skinnegautum. Er gebeuren dingen. En wij zijn net meer in staat om te zeggen, zien diegene naast dus van, nou moest hij even gedragen. Ja. Want wij accepteren dit net. Nee. En dan vind ik het
slap om te zeggen van Cambuur is nou ontzet. En Henk de Jonge zo'n set. Ja, dat is een vierige partij. Wij toch het machinaal. Cambuur is wel ontzet in het opsporen van de dieren. Uiteraard. En vervolgens ga je naar de politie en die pakt dat op. Prima. Maar je kan het net voorkomen. Je kan het alleen nog maar voorkomen als iedereen op de tribune weet van als ik dit doe, dan wordt het om mij heen net accepteerd. Ja, maar en daar hebben we nooit aan. Ja, maar begint ik bij bewustwording, uitstralen dat je geen racisme binnen, spandoeken, wat ik zeg van actie maar spelen ze van tevoren op het veld. En natuurlijk dat element van de corona-gesprekken, je hebt er ik helemaal bij. Maar dat is net het jinnige. We moeten in onze hele maatschappij, vooral op dit moment, er volle meer bewust van worden dat racisme echt een groeiend probleem is. En dat we dat gewoon net accepteren. Helder. Jongens, dit sluiten we af. We beginnen naar de joggersvragen. Roelof, wat vies je van racisme? Nee. Hele slechte grap. De eerste vraag is van Gert-Jan Sipma. En die vraagt welke nije speler van Cambuur maakt tot nota de meeste indruk? Die is net nij. Nee, sorry. Ja. Amova. Wat vies je? Amova en Baouf. Amova en Baouf. Ik mag wel 2 aannemen, toch? Natuurlijk, Doma is dat. En dan, nou ja, goed. En dan de volgende vraag is van Roelof. Roelof, maakt Jereveen Luciano Narsing helje? Dat is een boetespeler en hij is transfervrij. Hij zegt... ik transfervrij. Ja. Wat is hij intussen? Nou, 30 plus, denk ik. Ja, maar ja, Doop is van Google. Google even, ik denk of Jan of zo. Luciano Narsing. Nee, want ik weet nog dat Veldman zijn hebben. Zie je eigenlijk nog een type Luciano Narsing? Ja. Nou, dan kun je het beste als je een type Luciano Narsing helje. Of zie je, dan kun je het beste Luciano Narsing en gewoon ophelje. Met een type Eudegaard. Ja, die koer net. Nee, maar type Eudegaard is natuurlijk flauw. Dat is wat heel logisch. En je die op een boete spelen die ik op het 10 keer. Dus ja, maar we hebben nou een Narsing. Ja, nou ja, ik heb eigenlijk een idee wat die de oude speler laat, hoe fit hij is en hoe hard hij is. Dat is het op Cyprus voetballen. Ja, dat kent toch net. Nee. Ik ga gewoon nee. Omdat ik Lucas Bijkersjoen, die kwam ik van Cyprus. Hoe fit die nog weer? Dus ja, ik zag natuurlijk trends komen aan de rechterkant en aan de linkerkant had ze Rivera en Axel van Dongen. Van Axel Dongen. En Gurbus hebben ze nog. Dus hebben we eigenlijk wel fjouwe boetespelers. Misschien is ze aan de rechterkant in, maar... Wat antwoord? Nee. Nee, goed zo. Dus misschien iets voor ONS? Ja, dat zou misschien kennen. En Michel wil graag weten, eigenlijk gaan we dit ook al behandelen, is Daan Vissen de nije parel en betelt het vertrouwen dat hij krijgt hem nou uit? Het antwoord is eigenlijk ja. Volmondig. Mijn tank on Jelle de Vries. Ja, en dan nog even... dat zeker net. Nee, dat is erbij. Maar dank aan Henk de Jong, want die liet hem staan. Dat vind ik wel... vind ik wel mooi. En de laatste is dan nog van hoeveel doelpunten maakt het Kian Visser dit seizoen? Ja, geen idee, maar waar komt hij op uit? Ik denk te Gerre, maar Binder en Van der Sande plus minus 3. Plus minus 30. Oké, nou goed. Ik hoop dat de man daar tevreden mee is met dit antwoord. Dan, Andor, Pieter Kooi. Die keep het nog eens een keer zo'n 150 certificaten. Ja. €1000 het stik. Ja. Voor de snelle rekenaar, Roelof. Dat is zo'n €150.000. Bedankt. Is dat een gift? Nee, want hij keep de certificaten voor. Maar de Henningszoon, als in je hebt papiertje, ik heb certificaten, maar je krijgt geen citizenship in de club voor of iets of onderdeel. Je kiest wel weer verkepen, toch? Je kiest wel weer verkepen, ja. Maar net een hond die is daar wel. Nou, weet ik net. Er komt wel weer eens naar iemand maar wat Jilty uit van ik vind het leuk. Kan ze net gerust dat ze hem dezelfde prijs verkeerpje kennen als wij voor hem kocht, hè? Hobby kost yield. Ja, maar hoeveel yield zit Pieter Kooi er nou in? Hoeveel certificaten heeft hij? Hij heeft 2000 certificaten. Voor de snelle rekenaar? €2 miljoen. €2 miljoen. En dat is nog los van lening, want die had hij natuurlijk ook nog in. Dus voor €2 miljoen heeft hij een certificaat. Ja, en er komen in de toekomst mogelijk nog 1000 certificaten bij. Hij wil nog eens een keer. Ja, maar dat is dan weer onderdeel van dat herfinancieringsplan wat Kooi voor de Simmer makker het, waarin de gemeente jou het €4,5 miljoen on Cambuur jouwt. In dat plan staat ook dat de Cambuur, de club zelf, yield op Helimat. Ook €4,5 miljoen. En een pad daarvan is dus die miljoen on extra certificaten die Kooi mogelijk nog keepert. Maar even in het kwart het plan. Want de gemeente Ljouwert maakt €4,5 miljoen on Cambuur Jan. Want dan alleen nog op die wijze kan Cambuur de lessen betalen. Dan kan Cambuur deels lenings aanlossen. Werd door de eerlijkse lessen omleeg gaan. Cambuur richting de gemeente. Onder oren richting de gemeente, maar ook bijgelijks richting Pieter Kooi. En wat de gemeente daarvan waarom krijgt, is dat Pieter Kooi het risico op de lenings oerneemt. Dus mocht Cambuur failliet gaan, dan kan de gemeente gewoon bij fluitje naar yield. Maar
Dan net meer, want dan moet Pieter Kooi die lening op. Die neemt dan het risico oer. Ja, dus de gemeente rekt het in die zin het risico kwijt. En die is wist dat ze die totaal 20 miljoen euro aan leningsvorm krijgen. Ja, nou heeft ik wel verstand van financiën, Geert Jelle. Van Yield. Van Yield. Snapst u dit? Jawel. Ja? Jawel, ik snap het wel. Is het een sigaar uit eigen doos van de gemeente Ljouwert? Uiteraard. Ja? Uiteraard. Nou ja, goed. Ik bedoel, je zette dit verhaal op. Je weet van tevoren, het stadion is duur. Je hebt een soort yieldkasting. De gemeente die moet nodig, zou ik zeggen, van die 4,5 miljoen, dat we het futstreept. En wat krijgen wij daarvan waarom? Op het moment dat er iets misgaat bij Cambuur, ben wij net degene die de pine vielt. Maar wanneer gaat Cambuur failliet? Dat zal net gauw gebeuren. Want maar of Vitesse, dat gebeurt nooit. Nou, dat gebeurt wel eens. Maar dan komt de gemeente en de provincie ook weer in beeld. Want we willen nationaal Cambuur net kwijt. Dus dan moet je nou zeggen, ja, die 4,5 miljoen. Maar ik vind altijd hoe een PRI gebeurt wie nou ja, dan heb ik er nog iets meer begrip voor. Maar het begint een beetje vooropgezet plan. En dat zal net zo wezen. Ik heb nog het op zo, maar... Ja. Ik viel net zo wezen, maar het neigt er wel naar. Het neigt er wel naar. Nou ja, omdat je van tevoren maar dit verhaal begon. Toen wisten ze al van, wij gaan het heel moeilijk krijgen op financieel gebied. Nou, zijn ambitie snijdt in de spelers. Is dit nou een selectie waar dat net om te zien is. Dus dat is wel weer heel knap. Maar dank ik aan die zo'n 150.000 die Kooi nou onkeepet. Want dat is ik deels beroekt om het spelersbudget weer een beetje op niveau te krijgen. Want dat zou echt volle leger wezen. En dat zal ik deels beroekt worden om nou ja, misschien een nieuwe meiwerker bewijzen van on te stellen. En toch dat Yield heeft ze onder oren bijvoorbeeld een Sjeustrand volle jeder op Helikind. Ja, want ooit zien ze pas handelijk kennen naar dat Pauwels verkocht weer. En nou, mij tot dat Yield zien ze Sjeustrand al jeder op ken, werd door hij ik wat goed keeper weer. Want ja, zo'n Zweedse club die shut Cambuur verkeerd met Pauwels, dan doen ze er nog 2 ton bob op. Dus in die zin is dat Yield. Waarvan Pieter Kooi dus nou die certificaten keeper, dat is al deels broekt. En toch is Pieter Kooi net de machtigste man binnen Cambuur. Nee, want hij had je functie, had je sissenskip. Ach, nee, maar tuurlijk is hij de belangrijkste man bij Cambuur. Hij zou de wichtigste man willen kennen als hij de meeste certificaten had. En als hij die 1000 uit dat herfinancieringsplan keepert, dan had hij de meeste. Maar op dit staat het de meeste. Dan kunnen ze die eruit wippen. Dat is nog een consequentie. Ja, en dat willen ze graag, toch? Ja, het zit net lekker met het stichtingsbestuur en Van der Brink. Maar Van der Brink zit er meer naar, denk ik, als een regulier bedrijf. En binnen een regulier bedrijf is dit wat er al gebeurt is onmogelijk. Maar goed, voetbal is net een normaal bedrijf. Dus het kennen al en de gemeente speelt er een rol in. Maar ik denk dat Van der Brink iets meer behoudend en zo van wij kepen iets wat we helemaal net betalen kennen. Nou ja, en daar zit natuurlijk een beetje frictie. Maar... ik bedoel, Pieter Kooi komt iedere week volgens mij op een koffie bij het bestuur en bij de directie. Tuurlijk. En dus hij heeft een heel soort macht. En dat is ook logisch hoor, dus hij voelt die stek. Maar dan kiest ik zeggen, dan moet hij nou als een ballen tonen en een positie nemen. Waarom? Nou ja, omdat hij heeft die macht, dan mag je je verantwoording dragen onder de achterban, onder de meesten binnen de club, onder de supporters. Want hij zoekt bijvoorbeeld nou, omdat hij 4 de meeste certificaten heeft, zou hij op basis daarvan in het stichtingsbestuur komen kennen. Ja, de bin twaplak niet stichtingsbestuur voor vertegenwoordigers van de certificaathouders. Nou ja, op dit stuit Van der Brink had een van die 2 in het bezit. Ja, daarvan zoen je sissen kennen. Nou, Pieter Kooi is de grootste. Dan moet hij ook zijn verantwoording nemen en ook een positie in het stichtingsbestuur innemen. Ja, bloot Bertje van der Brink? Maakt het hier uit? Maar ik denk het net. Nee. Maar ik denk dat Pieter Kooi zat het nou geet. Hij heeft geen formele functie, maar is wel een heel belangrijk persoon binnen de club. Dat er het nou makkelijker de invloed uitoefenen kan dan dat er in het stichtingbestuur zit. Want dan heb je een formele functie. Dat denk ik. Hè? En dan worden dingen verslaan. Maar hij heeft het nou makkelijker om de richting wat hij heen wil om het om te gaan, als dat er in het stichtingbestuur zit. Absoluut. Maar de keer ik van Sissen, daar komt je in je kring de saffele weken en daar vertelt dus ja, je moet dit doen, je moet dat doen. Ja, op een gegeven moment denken wij van nou ja, Geert Jelle, als je het zo goed wist, dan mag je aan redacteur worden, dan mag ik de verantwoording nemen.
Dus zak je ek beredeneren. Ja, nou ja, maar dat is eromheen. Ik weet net dat hij die ambitie had. Ik denk als je nou echt zo'n liefhebber binnen, zo'n supporter van een club, waarom had het dan alweer jou dan gewoon het yield en waarom had het dan alweer via moeilijke leningen en constructies en certificaten? Hij wil misschien uiteindelijk het yield ook weer waarom hè? Nou ja, is hij nou een zakenman of is hij een supporter? Nou, als het een zakenman is, dan steek je je yield in Cambuur. Nou ja, dat is de vraag. Van beide biedje natuurlijk, want hij krijgt wel rente over de lening. Nou dus ja. Hij verzint het eigenlijk wel on. Ja. Ik zeg, je maakt een krap van, maar wat anders had is natuurlijk wel weer. Ja, maar goed, 6%. Ja. Nou, dat is Sint-Wurg best aardig. Nou. Ja. Dus is de zakenman of een supporter? Het is een supporter van Heerenveen en Feyenoord die altijd op de tribune ziet bij Heerenveen en de zaakclub. En nou in die een heel volle yield steekt die Cambuur. Ik bedoel, dat raar verhaal, vriend. Nou, hij zegt supporter, want hij met certificaten werd hij net eigenlijk niet het van waarom krijgt. Dus dat yield, dat is eigenlijk zo goed als kwijt. Geert Jelle zet terjocht, de kist die certificaat nog verkeerpje. Ja. Maar dan krijgt er nooit weer €1000 het stik voor. Dus hij jouwt gewoon yield on Cambuur. Dagelijk verdient het rek on de club, on die leanings. Dus ja, het is van beide een beetje. Hij is zakenman, maar hij is ook supporter. Ja, Geert Jelle, in één keer komt het naar mij bij mij boven. Van, hier is aan het begin van de uitzending zo van... ik zal laatst echt wat positiefs zeggen over Heerenveen. Oh ja. Is dat al gebeurd eigenlijk? Nee. Gewoon van andere woorden, denk ik. Krijg ik nou de koers? Ja, krijg nou de koers. Nee, ja, iets positiefs. Ik vind dat een hele leuke ploeg dit. En ik heb wel leuk voetbalsjongen bij Cambuur en zeker ik bij Heerenveen. Dus positief, waarom net? Ja, maar ik stelde niet kijk de vraag aan Roelof. Maar Brouwers, een basisplakhaatje in Feyenoord. Roelof zei van nee. Ja, dat vind ik wel heel moeilijk, ja. Want ik gun het Brouwers wel. Alleen ik vind... Je hebt een taak. Als speler in field heb je een taak. En een keeper met de bal zien houden en een spits met de goalsmatchie. En als dat goed gaat daaromheen, kan je wat extra's doen en als wat minder in, kan je wat minder doen. Maar ik kan net goed de vinger erop lezen wat de taak is van Luc Brouwers. Hij werkt keihard, maar moet er de assist aan. Moet er in de 16 komen als het zien die het een goal maakt. Dat doet er al in. Hij is meer de 8, toch? De loper tussen de linies. Ja, oké, maar de loper tussen de linies. Wat moet hij doen? Moet hij zwaar voor de balans? Nee, dat is de size. Ja. Moet er in de 16 komen? Volgens mij wel. Zeker. Dan moet er zo nou dan een doelpuntmatje. Ja, en dat gebeurt al je net. En dan denk ik van, het wel peerdoelpunten maken. Het wel peerdoelpunten maken. Sabi zei de eerste wedstrijd in Volendam scoorde hij joeg de assist op Trenskov bij Chin FC Grains. Is dat zo? Ja, die kopte die weer om. Die kopte die weer om. Oh ja, nou oké. Dan moet ik ietsje rectificeren. Oh, nou, dus toch. Ja, zo starig hoor. Beneden die man nooit meer uit. Nee, maar mijn punt is... 22 wedstrijden, 6 goals vorig jaar. Dus dat is vorig jaar. Best wel aardig. Vorig jaar. Ik praat nou hoe dit hier. De eerste fjouwwedstrijd. De eerste fjouwwedstrijd. Waarin we de laatste wedstrijd dat er net maar in had. En... Je kan niks op die jongen opmerken. Het is echt een werkethiek. Ja, daar kan wel jaloers op wezen. Alleen nog Linde hier een paar mindere wedstrijden. Maar wie nou wel weer goed? Nou ja, de rest van Overheem die staat eigenlijk net ter discussie. Die mat op het zien. Nee, de controleur. Ja, dat is de controleur. Ja, en op welke manier moet je dan Brouwers daarin zien? Dat vind ik nou wel een beetje lastig. Nou ja, voor mij wordt het aanstikken kwestie van... kiest Robin Veldman voor de makkelijke oplossing. Dan zet hij Luc Brouwers weer op het middenveld... en dan stuurt hij Meerveld naar links of rechtsboeten. Dan kiest hij voor misschien wel de makkelijkere oplossing... om de onvierder net op de bank te zetten. Ja. Of hij kiest er wel voor om dat middenveld... maar zonder Luc Brouwers te laten... en Rivera en Trensko rechtsboeten. Puur als dat voetbal... denk ik dat een middenveld... Ringo Meerveld, maar jongens, Linde, hoe vaak het ander wil het zijn? De oude jeren van jongens, meer klootzakken in het veld bij Heerenveen. En Van Persie hield hoe extra soldaten. Nou hebben we een soldaat, Luc Brouwers, en dan moet hij op de bank. Nee, dat zeker. Door maken ze het wel zwart-wit. Ja. Wij letten het een beetje in het midden. Dat is wel beter. Ik vind het ik zou dat is te makkelijk. Op die stelling. Ik zeg ja, maar ik wil het eigenlijk wel nuanceren. Ik weet het net. Dat wist het net. Nee, ik vind het moeilijk. Nee, maar ik denk wel dat als Van Meerveld op die positie stiert, achter de spits, werd er wat vrijheid krijgt. Ja, die is toch wel goed. Ja, Meerveld moet op zien. Ja, ben ik maar injes. Maar dan is het dus Linde of Brouwers. Ja, Linde of Brouwers, dat is het. Ja, maar, dat is de keuze. Ik vind Linde zo goed, man. Nee, maar ja. Dan mag dus gewoon Linde. Ja. Ik zou zeggen, je zorgt echt naar je laatste wedstrijd. Je bent zo goed als je laatste wedstrijd. Middenveld stier. Alle drie functioneren goed. Heb je reden om te wisselen?
Nee. Dus en het is een eigendomme gele kaart, een tweede gele kaart. Dan moet je maar eventjes op wie zich brandt, moet op de bladen zitten. Hier miste de RKC uit. Omdat hij dan in de play-offs nog meiden van Koer pakt hij even een geel kaartje. Ja, als je zijn wedstrijd missen en het middenveld dat doet het dan goed, dan is dit de consequentie. En misschien pak Linde reed, of misschien raakt het meerveld blesseert en dan steert hij een week later in NEC de Vrien. Ja, dat je het voetbal. Maar Luc levert altijd. Dus wie maar we dan interviewen naar het tijd? Alsnog Luc. Ik had het net voetbal. Ja, Luc. Hoe vond je het, Luc? Ik ging naar de Rotterdamse Kuip. Ja? Bij deze, ik vreeg je sowieso Luc Brouwers. Misschien ben ik Klaverboer, ik vreeg je. Dat is een goed idee. Ja. Maar doe hier krijg ook klootzakken. We moesten klootzakken niet veel staan. Ja. Maar ik voorspel, Atter dot en hij zet Brouwers de nest, dan heeft er een klootzak op de bank. En dat... Daar is er nog net klaar mee, denk ik. Nee, wat zou dan? Hij zou dat volgens mij maken. Gewoon echt een klootzak in die tijd. Bij Cambuur of bij Heerenveen. Dat er gewoon echt een echte basisspeler op de bank zetten. Wat een klootzak. Weet toch de hele sfeer verloren? Dat hebben wij wel bij de sportredactie. Had ik gezegd van Roelof, daar zit je net aan tafel. Dan was ik Willem kapot in de vergadering. Willem, wie slecht in de podcast. Nee, helemaal niet. Eerlijk is eerlijk van... ik moet er even nog nooit. Ik denk er even nog nooit, want ik krijg eerst een anekdote van Andor. Ja, want Andor, we weten natuurlijk van de podcast, we zijn vreselijk populair. Ja. En dan zie je het lezen in de lift en er kwam een bloedmooie vrouw op die jaar. En die zei van, wat vind ik dit fijn om daar eens een keer... Ja, dat wie bij Cambuur ondersteunen. Beschrijf die situatie eventjes en vooral hoe die vrouw eruit zegt. Interviews die in de catacomben nog even de interviews versturen. Dus onderwijs naar de passenkeer met mijn collega Jonathan van de Ljouwte Krant en Roelof van Cambuur. De lift dwaring in Jeppen en daar stapt een vrouw uit op een respectabele leeftijd. Ik hoop je dat ik het hel je mij. En die vrouw die shut me. Welke leeftijd ongeveer? Ja, dit is altijd gevaarlijk. Ja, maar geeft niks bij. Dat ze al ouweekheid. Oké. Ja. Je nou niet misleiden. Dat is misschien wel ietsje hoorder. Tuinen 70, 80. Zoiets. Ja. Een hele leve vrouw. En die zei dan, ik vind dit zo mooi dat ik daar hier zie. Want ik ben fan van die. En dan had ze zo'n 3 of jou een keer zijn. Ze woel mij mee op de foto. Dus zij en haar man. Maar Simmer in Friesland pet op de foto. En ze zeiden, we sjuggen alle weken. En ze vonden daar een opruier. Weer een wieze vrouw. Ja, een hele toeke vrouw. Dus bij deze de groeten, het wie gezellig. Ik wil de foto's dus in Ermelo bij het welbekende Europees kampioenschap paradressuur. Ja. Oh nee, toch? Paardendressuur. Paradressuur. Dat vindt het inderdaad met paarden. Maar net normaal, hè? Kom er hoor in. Nou, de podcast is er ik. We gaan de hele wereld ook iets. Van Ermelo ontjouwd. Net normaal. Ik zit het nooit maar zulke dingen. Maar, Nee. Wist intussen al een beetje een leuke anekdote over een speler die toen op de bank zette, waar werd er de hele sfeer verloren bij Cambuur of bij Heerenveen? Nee. Nog altijd net? Hoe zou Noppert op de bank wezen? Die is gelaten. Ja, denkst. Ja. Kijk. Ik denk dat hij ook net zo volle recht van spreken had om nou als een klootzak. Ik vind het wel jammer, eigenlijk. Ja, natuurlijk is het jammer. Ik vind het toch echt zonde. Maar ja, het is een mooi verhaal. Maar het ken het oors. Nee. Maar ik denk, over een paar hier komt er een film over hem. Dat ken haast net oors. Andere tijdsport. Ja. André Noppert, de movie. Ja. Friesland ook wel eens voorstellen. Maar het is natuurlijk een Andries Noppert, de movie. Heel bijzonder verhaal is het. Lucas Brouwer. Het zou misschien nog wat mooiste wezen, want het transfermerk is nog in een aantal landen iepen. Dat Heerenveen hem nog van de hand op. Maar wie wordt de keeper? Ja, het is een team. Er is net sprake van. Dat willen ze net zeggen. Dat willen ze net zeggen. Oké. Nee. Ze litten het in de midden, hè? Want dat hangt echt van de situatie. Roelof had weer hele mooie manieren om te ontdekken wat de keeper is. Als hij dat nou even leert, dan kiest hij in de Kuip sneusje en wat de keeper is. Oh ja, het krijg maar de warming-up en wat dan als eerste. Ja, ik had mijn tape te krijgen. Ik had uitlaan, maar ik weet zelf ook niet meer. Oh, keurig. Het is nooit, hè? Wie als eerste naar binnen gaat, dat is de zware keeper. Ja, die wordt taped, dat is dan het zware keeper. Dat heb ik net. Soms moet je simpel houden. De eerste keeper gaat standaard jaren naar binnen, maar dan is de tweede keeper die gaat dus ook wat jaren naar binnen als de derde keeper. Oké, we zijn er hartstikke aan, jongens, de overdenking. Maar eerst nog eventjes Marinus Dijkhuizen. Wordt hij de allereerste trainer die na Jozef Oosting? Na Jozef Oosting. De allereerste trainer in de KKD. Je zit wel eens een man aan tafel die er een heel soort doel had. Ik had dat die dat voor zijn had. Geert van Thun. Ja, die zei dat. Ze verliezen nou van Emmen, de Graafschap. Thuis, met 2 treien. Niet heel handig. Jongens, we beginnen daar. Nee, de overdenkingen. En de eerste is van Roelof. Roelof, een joggersvraag van Maarten of liever een joggersvraag van Bjorn? Bjorn. Is dat die maat vanuit Bjorn? Nee. Oh. Dan geven we naar Gidjelle. De omhaal van Bastentje in Den Bosch of de omhaal van Kian Vistertje in Willem II?
De omhaal van Kian Vissertje en Willem II. Nou, kijk zo nog doors. Die weer wat verser. Maar... Ja, toch? Nijwieken hebben hier een rectificatie van, denk ik. Ja. Goed, en de laatste is dan voor Andor. Andor, is liever een wat oudere fan of liever wat jongere fan? Ja... Een wat oudere fan natuurlijk. Wat oudere fan. Natuurlijk. Goed zo. Nijwieken, dan ben je er vanzelfs weer. Dankjewel, Gidjelle, dat je hier weer is. Nijwieken, dan zit je aan tafel. Algemeen directeur SC Heerenveen, Ferry de Haan. Had je nog een prikkelende vraag voor Ferry? Nee, wel complimenten. Complimenten? Ja. Dat was nog altijd afvolgen, toch? Nee. Nou, gemeen, hè, van mij. Dat is een gemene vraag. Nee, maar ik vind echt... Ik heb altijd wel commentaar gewoon op Rosemond, maar... en dat, Ferry doet het goed. Ik vind dat Ferry goed doet, ja. Hij gaat je gewoon zitten, hè, als Heerenveen aan zijn les zit. Dan heb je wel ballen. Jongens, ons Nijwieken graag ontaan bij de volgende podcast. Dag.